Ik beleef dat nog iedere dag. Je komt de klas binnen en meester zei, we ben je wordt vrij. En dat vonden wij als band toen wel mooi, vrije dag. Maar achteraf weer natuurlijk spanning. Want toen weer de Duitsers Nederland binnenvallen. Ja, en daar is hij in 1945 vermoord. En dat beheerste bij ons natuurlijk het gezin. Ik beleef dat nog iedere dag. Nou, dat is heel gevaarlijk overal, hè. Je moest uitzien. Je kon niet net, je woonde voor een vestjesjongen, dan moest je voorzichtig, dat kon niet. En bij die Canadezen op het tank zitten, jongen. Oh, wat hekken willen hadden. Ja, werkelijk weer. Dan gingen we alle jongen naar de jaar. De feest vieren, hè. Maar dat weer bijzonder, hè. Ja.